je daarna weer pech. Vaak zit het mee en af en toe tegen. De ene dag zon, de andere regen. Hard moet je werken, ja dat doen de meesten. Maar in het weekend, dan mag je feesten. Carnaval, kermis of de apres-ski. Overal feest, dat is de magie. Ver op vakantie of hier in de kroeg. Met ons is het feest, dan weet je genoeg. Iedereen hier begint nu met zingen, maar wel met z'n allen. En nu gaan we springen! Springen! We waren jaren bij elkaar, maar wij met
enorm. Het was een wonder, zo stond er genoteerd. Iedereen was geëlectrocuteerd. Behalve Jan, behalve Jan. Gezellig bijeen. Wat verhaal je van feesten en dat gaat niet alleen. Kom pak ik de arm, wat zijn zoenkel gaat met. Want voorlopig gaan we toch nog lang niet naar bed. Geef me bier en whisky. Kom schut nog eens in, want van bier en van whisky krijg ik goeie zin. Laatst was ik gaan stappen in een zo'n café. Daar was het gezellig en dat is oké. Daar kreeg ik het whisky van een flinke meid. Van